Het is zondag 15 maart en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Alle scholen in het land zijn vanaf morgen dicht, dus ook die in Zeeland. Een van de maatregelen om een verdere verspreiding van het coronavirus tegen te gaan. De sluiting van de scholen is zojuist bekendgemaakt op een persconferentie in Den Haag. Vanaf morgen, 16 maart, tot en met 6 april, dus de komende 3 weken, gaat de kinderopvang en de scholen gaan dicht. Met uitzondering voor die kinderen van ouders in vitale beroepen. Zij kunnen morgen naar de plek gaan waar ze anders ook altijd heen gaan. Onderwijspersoneel en pedagogische medewerkers die in de kinderopvang werken, die niet ziek zijn, die kunnen naar hun werk. Vorige week zijn er ook maatregelen afgesproken voor het hoger onderwijs en het wetenschappelijk onderwijs. Die zouden tot 31 maart duren. Ook deze maatregelen worden verlengd tot en met 6 april. Alle eet- en drinkgelegenheden in Nederland sluiten vanaf 6 uur vandaag de deuren en blijven dus tot en met 6 april gesloten. Ook sport- en fitnessclubs, sauna's, seksclubs en coffeeshops sluiten vanaf 6 uur vandaag en blijven tot en met 6 april dicht. En 3, we vragen alle Nederlanders bovendien om waar mogelijk gepaste afstand van elkaar te bewaren. Ook bijvoorbeeld bij het boodschappen doen. U kunt als richtlijn ongeveer 1,5 meter afstand hanteren. Nederland, Nederlanders, let een beetje op elkaar. Dit is het beeld van morgen. Lege schoolpleinen, zoals hier bij het Kroonjuweel in Oost-Soeberg, waar zowel een openbare als christelijke basisschool zit. De regering heeft besloten, het is beter voor de volksgezondheid om de scholen te sluiten. Ze zijn dicht voor 3 weken, tot 6 april. Een beslissing die eraan zat te komen, zegt Pim van Kampen, voorzitter van de CPOZ, het overkoepelend orgaan van het primair onderwijs in Zeeland. We zijn blij dat hier duidelijkheid in is. Het klinkt gek, want natuurlijk wil je dat kinderen gewoon naar school gaan. Maar we hebben volop overleg gehad en brede steun. Dus jullie vinden dat dit de beste oplossing op dit moment is? Op dit moment, als je ziet hoe de coronabesmetting steeds verder om zich heen grijpt, is het voor de kinderen, maar vooral voor ons personeel, de leerkrachten die elke dag voor de klas staan, de beste maatregel dat het even geen onderwijs is in de scholen. De beslissing is genomen om de scholen te sluiten, maar hoe nu verder? Ouders worden zo spoedig mogelijk geïnformeerd, zegt Van Kampen. En vanavond kregen alle ouders in Zeeland een brief waarin staat hoe we het op korte termijn gaan regelen. En we vragen ouders ook begrip om de eerste 2 dagen ons even te laten doen, want voor ons overvalt dit ook. Wij gaan het goed regelen. Uiteraard gaan we proberen de leerlingen onderwijs op afstand te geven. Denk aan groep 8 leerlingen. Denk ook aan leerlingen in het voortgezet onderwijs die examen moeten doen. Dat gaan we via online en noem maar op gaan we goed regelen. Maar daar hebben we even de tijd voor nodig. Voor kinderen van ouders met een beroep in de zorgsector wordt opvang geregeld. We hebben een maatschappelijke plicht en die gaan we ook zorgen dat die uitgevoerd wordt. Ook daar moeten we even kijken hoe we dat gaan doen. Maar wij gaan kinderen van doktoren die allebei in het ziekenhuis moeten werken en die geen opvang kunnen krijgen, gaan wij opvangen. En dat gaan we ook in samenwerking doen met de kinderopvang. Om ervoor te zorgen dat we onze maatschappelijke plicht die we met z'n allen hebben gewoon uitvoeren. Dus ja, dat gaan we regelen. Maar ook daar geven we ons even de tijd. Het aantal besmettingen in de provincie is vandaag opgelopen van 14 naar 19. De Zeeuwse ziekenhuizen, Zorgzaam, ADAZ en Emerges hebben extra maatregelen genomen. Emerges in Kloetingen, de instelling voor de geestelijke gezondheidszorg, sluit vanaf morgen alle polyklinieken en werk-leerbedrijven. Het gaat om 15 tot 20 locaties in heel Zeeland en ze zullen tot en met 31 maart op slot zijn. Deze maatregel neemt Emerges vanwege het coronavirus. Dat betekent dat onze medewerkers vrijwel allemaal thuis zullen werken en dat cliënten dus niet meer naar onze polyklinieken en werk-leerbedrijven toe kunnen. Die zullen wij de komende dagen gaan bellen om met hen en bij voorkeur ook met hun familie te kijken wat zij nodig hebben om de komende weken zo goed mogelijk door te komen. De maatregel treft naar schatting 3.500 cliënten. Emerges spreekt over een zeer ingrijpend besluit. Deze maatregelen hebben wij nog nooit eerder hoeven nemen en ik hoop ook dat dit maar alleen nu hoeft en daarna niet meer. De maatregelen hebben geen gevolgen voor de essentiële zorg. Nou, waar we voor gekozen hebben is dat de essentiële zorg wel doorgaat. De zorg voor de meest kwetsbare cliëntengroepen van ons. Dus de klinieken en de woon- en opvanglocaties blijven open. De crisisdienst en de intensieve zorg thuis
zullen gewoon doorgaan. Rond 31 maart wordt de situatie opnieuw bekeken. In Zeeuws-Vlaanderen zijn maatregelen genomen om de toestroom van Belgen te stoppen. In Cadzand, Sluis en Breskens bijvoorbeeld zijn de parkeerplaatsen afgesloten. Het lijkt wel een spookstad. Om de toestroom van Belgen te stoppen sloot de gemeente de parkeerplaatsen in Sluis, Cadzandbad en Breskens. De winkels en horeca in Sluis volgden uit eigen beweging. We zijn gisteren gewoon helemaal overlopen dat we toch wel vandaag een andere stap samen met de gemeente moesten nemen. En we zijn eigenlijk binnen een uur was heel Sluis gesloten. Omzet is belangrijk, maar het is niet het allerbelangrijkste wat er is. Ik denk dat gezondheid is voor alle mensen. Voor veel toeristen kwam het als een verrassing. Ja, het is stil en een beetje saai, maar het is een heel goed besluit. We came out this morning and all the shops are shut. Iedereen heeft het nu in zich sinds een week van oppassen, waakzaam zijn en wij vooral, we zijn 65 plus. We thought that this is a nice quiet place and there's no busier than London, so we would be okay here. Inmiddels heeft het kabinet besloten dat de horeca in het hele land tot nader orde gesloten blijft. De winkels in Sluis gaan morgen wel weer open. En dan nog een oproep van de huisartsenpost in Terneuzen om zeker niet zonder afspraak naar de post te komen. Wij adviseren mensen al op het bandje om als ze algemene vragen hebben om dan gewoon naar het landelijke telefoonnummer te bellen. Of op de website te kijken, www.thuisarts.nl. En echt alleen te bellen als ze medische hulp nodig hebben, want daarvoor is de hap. En wat we ook merken, en daar maken we ons echt zorgen over, is dat er mensen zijn die dan denken, we komen zelf wel naar de post in de hoop dat ze sneller geholpen worden. Tegen die mensen zeg ik, u wordt zeker niet sneller geholpen als u zelf naar de post komt. Sterker nog, als u naar de post komt, dan sturen we u weg om alsnog telefonisch contact te zoeken, zodat onze professionele mensen kunnen beoordelen op welke manier wij deze mensen het beste kunnen helpen. Minister-president Rutte zal morgenavond om 7 uur het land toespreken. De toespraak wordt uitgezonden op NPO en RTL. Het wolkenplaatje was vanmiddag ongeveer hetzelfde als gisteren, maar toen draaide het uit op wat regen. Nu is er pas later vanavond en vannacht kans op wat lichte regen of motregen. En met het langere dagen komen de dieren ook meer in actie. Dit is een padje in de tuin in Vlissingen, geholpen door de hogere luchtvochtigheid. En deze eekhoorn komt uit Hulst. Die hebben misschien liever wat droger weer. Vanavond is opklaringen en vannacht verspreidt een beetje regen. Er komt een zwak front over. De wind neemt af. Minimumtemperatuur 6 à 7 graden. Morgen eerst ook veel bewolking en lokaal een drupregen, maar in de middag zijn er mooie zonnige perioden. Zwakke tot matige veranderlijke wind, later een noordwestenwind, met een maximumtemperatuur in de middag van 12 à 13 graden. Dinsdag en woensdag is nog wat zachter, maar dan is er een west- tot zuidwestenwind, betekent verschil 11 à 12 graden aan zee maximaal en 13 tot 15 landinwaarts. Vanaf donderdag draait de wind naar noord tot noordoost en wordt het een stuk koeler, maar er valt later in de week maar weinig of geen regen. En tot zover. En normaal zou ik hier verwijzen naar Omroep Zeeland Sport. Maar omdat door het coronavirus alle sportwedstrijden zijn afgelast, is er ook geen sport om het programma mee te vullen. En daarom kunt u straks kijken naar onze serie over de Slag om de Schelde en de laatste getuigen. Veel plezier daarbij en voor nu een fijne avond.